Dit is wel echt een jongensdroom die eigenlijk uitkomt. Want vroeger diende ik altijd een riddertje. En nou, maar het eigenlijk biedt je in het echt, weet je wel. Dus ja, dat is echt heel mooi. Een uitdaging. Even wat nieuws. Kun je hoe dolly je gaat en er gewoon even voor gaan. Ja, dat is leuk. Het is een once in a lifetime experience. Dus ja, deden we graag op deze manier aan mee. Ja, de smink op zich heb ik al klaar, maar dat wie een kwartier 20 minuutjes. En de kleiner erin in, om je al een hoe zo keer. Maar dan moet je de rest van de dag maar wat zien. Nou. Het is vooral wat je denkt wat je dwang hebt. Ja, wat zie je en hoop je dat hij aan de beurt komt. Nou, voor mij had eerst de Friesen als even een stukje in. Wie mij straks de battle doen. Ja, dat is al die actie. Dan is wat zien we weer. Er binnen te min Franken. En daarom ben ik Frank worden. Plus dat ik in Redbad in de film, dan word ik deermaker. En als deermaker was er toch een actrice of een acteur, dan best hoe dan ik een Frank. Wij zijn met z'n tweeën de boogschietvrouwen en wij zijn onderdeel van het elite boogschietteam van een van de hoofdrolspelers. Dat klinkt wel heel spannend. Kun je me een beetje boogschieten? Nou, we hebben lessen voor gewoon trainingen en we rieden ik hinder, dat koeren we beide al, dus dat scheelt. En de twee hinders werk ik normaal splitsen op Riet in Wienjewoord, die doen we toevallig ik mooi aan deze film. Ja, ga je met ooit zo grut mooi maken als dit? Nee, dit is echt een monsterproductie. Er zijn ook gisteren en vandaag, weet ik hoeveel figuranten, 600 figuranten, 150, 200 paarden. Dus het is echt enorm. Het is echt enorm. Maar het loopt, het gaat goed. Iedereen doet zijn ding en het ziet er fantastisch uit.